Het gaat net goed met de skriers. En 2020 gaat de boeken in als het minste eer voor deze nationale vogel. Als je naar de Friese cijfers juist, dan is de boom van Frieske vogelwachten misschien wel de meest constante factor. In 1975 is er een boek uitgekomen, Vogels in Friesland. Toen was de populatie schat op 55 à 60.000 breedpeer. Nou, de huidige populatie die wordt schat op een zo'n 1000. Dus het zou betekenen dat wel 90% van de skriers kwijt zijn. Ja, het is een scala aan oorzaken. Hè? Maar ja, de hoofdoorzaak is wel dat het landschap is gewoon de afgelopen 50 jaar ingrijpend verloren. Zo rond 1900 hebben we nog 100.000 hectare overstromingsvlakte in Friesland. Ja, dat is daar gewoon helemaal inpolderen. En het land wordt ook heel losbroekt. Vroeger wie juli de heermaand en nu wordt er al kuild in maart, april. Dus het hele landschap is verloren, maar dat is net alleen. Er zijn ook hele grote steden gebouwd. Ljout bijvoorbeeld. Ljout is enorm uitbreiden in allerlei voormalige, prachtige mooie weidevogelgebieden. Ja, dan komen de wegen erbij en de industrieterreinen. En ook de omkleiding van het landschap. Er zijn volle meer plakken waar nou bjemmen staan. Ja, en dat je het landschap verloren, dan past de natuur zich aan. Dus dan, de ene soort die neemt dan aan en de andere soort neemt het aan. En in dit geval binnen weidevogels aannam, maar binnen andere soortgroepen tannam. Bijvoorbeeld een heel aantal predatoren. Steenmarters, boommarters, vossen, buizerds, haviken. 50 jaar lang kwamen die volle minder voor. En ja, terug dat verloren landschap gaat het die beesten van de wien. En ja, soorten als de skriers, ja, daar gaat het stream in mij. Ja, dat is echt erg. Ja, wie vroeger... wie het gewoon onderdeel van het boetengebied. Die vogels die zitten overal. En ja, het is net zo dat zij gewoon uitsterven omdat hun tier erop zit. Nee, ze nemen sabot aan omdat wij dat landschap verloren hebben. Dus eigenlijk zijn wij onze weidevogels aan het voortpesten. Om de skriers in stand te houden, moeten we het in en over verrooien. Ja, je zou eigenlijk dat landschap van 50 jaar in weer op een grote schaal weer ombrengen moeten. Maar ja, de wereld is natuurlijk wel verloren. Ik bedoel, er is net een boer meer die het gereedschap had om die hele wereld land te beheren. Zou dat toen gebeurde. Ja, het is een heel economisch model. Ja, verhoor het maar eens. De toekomst van de skriers ziet er net positief uit. Als er niks verhoort, dan denk ik dat het naar mijn meid ziet dat de populatie volledig instwaat. Het is, waarop al jaren van het is 4 voor 12, maar ja... Het is een loze kreet, maar we zakken gewoon de water de vlier op het moment. Dat gaat er gewoon minder ken haast net. Ik denk dat het een kwestie van jaren is dat het gebeurd is. En dat zou toch eeuwig zonde wezen.